Duivelsarena. Ja. Ik vind ook dat een openbare aanklager een beetje te zwart ziet. Er is in het dorp zelfs nog een supermarkt nog genoemd. Een stijl winkeltje. Oh ja? Oh ja? En waar gaat het dan heen met de beschermdorpje zeg? En ook mensen de vraag. Ziet gij wel eens van Boler afgekomen? Vroeger, als je aan de Bolerse kant van het feesting keek je naar stijl, dat is ook een prachtige skyline. Gans in het groen, met in het midden het klooster van die zwarte beginen. Een geweldig gezicht. En dan kwam ze het veer over en dan stinkt ze door bij de frietkrom, waar Michel in zoekt. En wie kinderen zagen nog steeds voor die sleutels van hem. Maar dan stinkt ze door bij de frietkrom en dan keek ze naar boven op de berg. Dan zoekt ze op de berg die Rokkeskerk liggen. Een geweldig panorama. En wat is er mij gebeurd? Daar hebben ze nou van die buitenlandse huis neergezet. Daar moet ik wel gelegen geven. Van dat gaat van Linders, daar hadden ze vandaag moeten blijven. Daar hadden ze een park van moeten maken. Dan had hij nog eens van de harmonie door machine plaats gekregen. Maar hoe de oogsttijd is ook goed. Maar laten ze het eerlijk zien. Wat had die harmonie nou met stijl of stijl met die harmonie te maken? Ja, dat plan is dus toen kade met daar gevallen. Wat was dat? Wat was dat? Volgens mij het plan wat te laat op de dak was gevallen. Nee, volgens mij was dat het plan van, daar is hij weer, Jo van der Velde en die projectontwikkelaars van stijl een goed villadeur te maken. Dat is niet eerlijk. Daar heeft jou niks mee te maken gehad. Dit deed alleen cultuur en samen met Stijl voor Stijl de paus bezoeken in Rome. Nee, het zijn alleen de projectontwikkelaars die van Stijl iets groots willen maken. Goed joh, weet je wat goed is? Die flatgebouwen die dat boeteverblijf van Dreken van Schouwenberg gans opvreten. Daar blijft niks meer van over. Volgens je wel. Laat die duivels zo de projectontwikkelaars eens even naar boven brengen. Zodat we deze aan de tand kunnen vullen wat hij met een soort te plezier van plan is. Duivels. Ik zal eens kijken. Duivels bewegen. Daar staat er een. Griep hem en haal hem voor het gerecht. Also moderne Bauten hinsetzen und die alten abfallen. Hier sind noch Platz. Ja. Und das ist hier ein. Das ist nicht Ja? Alla manneke. En gij wilt hier op Stijl allemaal van die gekke huizen komen bouwen, zodat wij ons eigen dorp nog niet meer terug kennen? Wees maar niet bang. Hier op Stijl wordt het alleen maar vender. Als hij straks neven de Maas allemaal van die geweldige villa's staan en van die penthousen met een geweldig uitzicht, dan wordt het hier toch alleen maar zoner op Stijl. En dat gij dadelijk misschien die Maas niet meer kan zien. Hé, luister. Daar moet je mij niet de schuld van geven. Die Maas die heb je nooit kunnen zien. Daar hebben altijd van die kloosters en dergelijke voor gestaan, dus... Toen vergeet het wel erg vlot. Dat voor dat klooster en een geweldige tuinloop. Dit is nou niet meer zus.
Ja, zelfs de sequoiaboom heb je naar de kloer... Ik mijn Filistijnen geholpen. En wie ging ook weer het tweede couplet van het steile volkslied? Gans onder het groen beton. Zonder bloemenpracht. En dat vanuit dat klooster, de huisartschool is ontstaan en de kleuterschool. Ja. Nu moet je even dimmen. Nu moet je niet allemaal over mijn cliënt heen vallen. Hij kan er toch niks aan doen dat die zusters zijn vertrokken en dat die kloosters in verval zijn geraakt. Daar heb je wel gelegen. Maar je had er wel geen fijners van kunnen maken. Of op zijn minst ons eens kunnen vragen, hè, wat wij daar hier zo gestaan. En dat bedoel ik dan. Want, hoe gaat dat hier op stel? Als we hier op stel niet opletten, samen met de Wiekrot en Stijl voor Stijl, wat er hier allemaal gaat gebeuren. Want, wat gebeurt er straks? Als er geen zwarte of blauwe zusters meer zien, en we nog alleen maar het graaf van onze heilige Anders Janzee hebben? Dan bouwen we daar toch een mooi monument rond weer. En de rest van die gebouwen mensen, die stoten we om. Dan maken we een mooie nieuwe week van. Met allemaal aparte stukjes grond, mooie woningen erbovenop, van villa's en een golfbaan dan. Een golfbaan leggen we erbij. En zo'n soort zaken allemaal. Wij hebben genoeg gehuurd. Meer als genoeg gehuurd. Duvels, smied hem de ketel in. Voordat hij zo'n schoon plaatsje nog meer voorop zag. En echt mensen wil ik op het herdrukken. Hij stel met de daarvoor bestemde instanties. Zoals bijvoorbeeld Stijl voor Stijl. Wie Stijl was. Stijl nu kan Dollywood weer. De ketelen met hem. Is het geluk voor Sluisje weg? Wat is dat? Wat was dat dan? Heb ik gedaan de oude meneer de griffier? Nee, dat denk ik niet. Maar dat was zo'n hete bliksemflits. Meneer een officier, zou je dat niet degene kunnen zien die al enkele jaren heeft het graag proberen te krijgen? En wij moeten het dan in godsnaam van eens zien. Dat is degene die altijd even de kant van de weg staat. In een onopvallend uitertje, de krant van gisteren, een mobiele telefoon en een knuipje. Knupje? Ja, een knuipje. En niet een knuipje, nee, een knuipje. Waar hij op duwt. Als er een voorbij komt, de eier is 50. Ah ja, als 50 is. Ja, ik meen de helder is 50. Duvels. Hou mij zo'n flitsende duur eens even op. Die wil ik hier toch wel eens zien. Maar, plezieke. Wat moet ik geen huren van de openbare aanklager? Dus toen degene die er altijd voor zorgt dat mijn vrouw zo'n justitiële processen toestrikt. En als ik dat zo weer toekomt, die op een telder heb liggen in plaats van eten.
Ja, meneer de officier, dat ben ik. Want het is namelijk zo, door die prestatiecontract moet ik 's morgens van 7 uur werken en tot 4 uur moet ik dan werken en dan moet ik minstens 120 van die flitsverbalen maken. En anders heb ik s'avonds niks op mijn hotel liggen. Snap je? En of ik hem snap. Maar ik denk toch dat je een goeie advocaat nodig hebt voor een goede ketel te hebben. Want ik denk, als ik eens aan deze mensen op dat plein vroeg, die je eens ooit door zo'n flitser gesnapt zien, voordat die de hang opsteken, dat echt kan ze klein blijven om uit de ketel te komen. Maar om nog een eerlijke kans te geven, wil ik toch nog een woord geven aan de heer de advocaat. Meneer de officier, griffier en openbare aanklager. Wat hij verricht is niet alleen de flitser die voor zijn eigen boterham tijd te flitsen, maar ook een beetje voor ons boterham. En niet voor die van mij? Nou, dat is klasse justitie, ga niet genoeg. Nee, toch kan ik niet huren de dood verblijven. Dat beveelt me anders goed. Nou, ook voor die boterham van Uchten. Want die eurotjes, die hij met flitsen bijeenflitst. En door nou in zo'n justitieel envelopje wie de mensen in de brievenbus vult. En dan meestal ook nog betaald wordt. Komen niet alleen bij mij, maar ook bij u op de Giro. Zodat ik en jij weer een dikke boterham heb. En natuurlijk ook eens maar. Want ik zoek dat ze weer in de staalblok komen. Vult je hem? En of ik hem vul. Meneer de officier, er zien al wat spreekwoord voorbij gekomen vanavond. Maar kent gij dat spreekwoord van de ezel? Want het is namelijk zo. Als uw vrouw zich tussen Belvend en Steel aan de snelheid hield, door 50 in plaats van 75 reed, en dat 2 keer op een dag duidt en 7 keer in de week, dan scheelt ik dat minstens 56 van die justitiële enveloppen op een getelderservice. En een ezel, die stoot zich geen 2 keer aan dezelfde steen. Snap je? En daarom alleen al zal ik pleiten voor vrijspraak. Meneer de advocaat, met alle respect dat je aan die boterham van Uk denkt, aan die boterham van de griffier, aan die boterham van de openbare aanklager en aan die boterham van de maag. Maar aan mij hoef ik geen zorgen te maken. Ik heb per slotverrekening aan de chauffeur en broodjes die bak ik zelf aan. Maar ik zit hier niet voor mezelf te praten. Maar voor die onschuldige mensen hier op dat plein. Die met 51 kilometer al gesnapt werden en zo'n justitiële brief toeschreven. En je moet denken dat wij hier een flitsend voorbeeld moeten stellen. Meneer de officier, ik kan nog veel dukker flitsen. Ik wil ook nog ooit een keer officier worden, snap je? En daarom moet ik het hoofd van mijn functie als officier van justitie een besluit nemen die onze collega tussen heugjes niet zo fijn zal vinden. Duvels, flitsende ketelen!
Geh mal vor. Beste mensen, duivels en duivelinnen. Dit was het dan weer voor dit jaar. Hopelijk heb jij je een beetje geamuseerd met dit jubileum ketelgericht. Dat onder deskundige leidingsteam van Anne Noten. De grim verzorgd wordt door Alex Seelig. De firma Hees Geluidstechniek, verantwoordelijkbaar voor het geluid. En last but not least, Lagotronics voor de schitterende leegeffecten. Verder gaat ons een dankgoed naar Cas Exhibition Partners. Had je nog nooit van gehoord, hè? Vanavond dan wel. Naar ons voortreffelijke technische commissie. En natuurlijk door de animator achter het ketelgericht. Dank je heren dat je gewoon luistert. De kerstverse laureaat die vanmorgen op het gemeentehuis onderscheiden is. Een lid van de orde van Oranje Nassau. T. Tuinder. Natuurlijk heb je vanavond de rechters gezien in de nieuwe outfit. En daar bedanken we ook de Nijclub. Echt hartelijk voor. Natuurlijk willen wij Vos Lucifer en zijn duivels en natuurlijk de duivel Grimploog bedanken voor de medewerking, zodat wij vandaag weer een ketelgericht hebben kunnen haaien en de schuldigen in de ketel hebben kunnen duwen. Oké, hartelijke dank hiervoor. Natuurlijk, voordat we gaan zeggen van wat er dadelijk op de Patersplak te doen is, ons voortreffelijke Joksjepel de keteleers. Natuurlijk, het is nog druk, je hoeft echt niet in de hoes te gaan. Want voor de mensen met een geldig entreekeertje, of zoals Jo van der Velde het uitdrukken met een vrijkeertje, staat dadelijk op de Patersplak de promsnijd, de duivels promsnijd op het programma, hoeveel wij u van harte uitbuden. Mensen, namens de ketelgericht, nogmaals, hartelijke dank en graag tot de volgende keer. Vasteloven samen.